Ja, ik moet toch kijken wat hier gebeurt. Ik zal nou even zien laten wat werken is. Ja, druk lekker, hè? Nou, die geur is er stadig gewoon wel wend. Ja, ik roep niks meer. Hoe vaak ga je dit al dienen? Nou, heel vaak. Dat blijft het tel van kwijt. Dit is een van de laatste keren, hè? Dit is de laatste keer hier. Jawel. Mooi Janne nog even. En dan is het na 29 hier eindoefening. Eindoefening. Ja. Veel dat. Oh, nog wel lekker. Maar dat komt wel goed. Ja, zie je het net missen? Nee, ik krijg een orenbaas, hè. Nou weet ik net wat dat beter is. Of, Dat is de baas thuis. de baas thuis. Maar dat gaat hartstikke best. Die had eerst nog een paar putjes van mij. Ja, hij al een lichtje gekregen van dit wat er al gebeurt? Ja, dat weet ik al. Dit gebeurt ook wel als je dat dit doet. Ja. Dan gaat hij alleen maar weer pak. Maar ja, dat is ook genomen net, man. Dat doe je op al even dan. Nee, dat ga ik al wel zo vaak in. Dit is zware werken voor de jongens, hè. Ik ben allemaal jonge jongens, die kunnen wel wat doen. Weet je wat ze vroeger, toen was ik 25 jaar was ik in dienst, toen kreeg ik een spiegel en daar stond op van rioolingenieur. Nou, dat is een hartstikke mooie spiegel. Ja. Maar officieel ben ik gewoon in algemene dienst bij de gemeente. Maar het klinkt wel mooi, Joer, of nee? Ja toch? Gewoon ze dan heb ik een putje hebben, dat gewoon. Maar die man oorlog bij weet je. Ik ben oorlog bij, ik ken nergens. Hoe komt het ook dadelijk zonder jou? Nou, dat wordt nog een hele toer. Je gaat nog die een chauffeur van die auto, dus dan weet je hoe raad gaat. Maar je hoeft toch niet meer wetten, hoor? Hey, je hoeft toch niet meer wetten? Het is wel aardig kind, hè? Van wanneer ben deze opnames? Ik ben van 2 uur in Lintark, of nee? Ja, 2 uur. Dat wie spontaan? Dat is spontaan, hè? Maar ja, dan komen er meer dingen die komen ook spontaan. Maar dan moet je alleen niet hebben. Wat komt er meer spontaan aan? Ja, alles. Zingen, ahoeren. Ahoeren? Ja, daar ben je de best in, hoor. Ja? Ja. Dat al wel? Dan moet je die rollen oprollen. Ja, dat is zo nog. Ja. Ik ga wat met die jongen hier. Dat is wel druk wat anders. Jongen. Ze zijn wel verslag. Dit is niet mogelijk. Wat is het eerste wat je morgen doet dat je echt de wijn met de plak erin had? Dan ga ik eerst nog even voor de laatste keer een bosje gehakt. En een pondje soep en dan ga ik naar huis. Dus steek er gewoon even op. En dan is het over. Mooi. Geen idee. Goeie. Goeiedag. Ja. Wat ben je maar onderweg? De haan in de bak zetten. Hè? Ja. Voor de haaiklanten. Juist, de eiklanten. Ja. En heb je die in protten? Ja, ik ben samen op en nu hebben we weer al die lege bakjes, dus ja. Het is je met een berg in. Ja, 32.000. Oh. Die rennen hier al in het loon. Ja, ik heb zo'n wijnetje, hè, maar daar verderop. Ze komen nou al je naar je staan. Ja hoor. Ja, je bent wel vriendelijk. Ja. Of nieuwsgierig. Maar dan ben je ook wel vriendelijk. Ja, dan beschik je wel wat. Tenminste, dit is dan de vriendelijke manier. Ja. Dus En hoe eten ze? dat weet ik eigenlijk niet. Oh. Hij is geen naam, jong? Nee, nou ja, ik ben officieel met Loman. Maar
Nee, ik weet haar ze geen namen, jongen. Nee. Dus dat ze wel goed, het moeten omstappen? Ja, misschien wel, ja. Ja. Misschien. Maar ja, als je qua ziektedruk en dat soort dingen, dan in principe dan zou ze eigenlijk in de kooi zetten moeten. Maar ja, dan, om het dierenvreugde, dat botst wel eens een beetje met de. Maar in principe, ik denk dat ze als ze kiezen kennen, dat ze dit doen. Ja. En deze is ontsnapt. Ja, dit is wat een stoute, nee. Maar van die jongen, dan lopen ze staan gewoon weer naar binnen en dan lukt het hekje open en dan stappen ze er zo weer in. Ja? Ja. Je hoeft net erachteraan te Nee, vliegen? nee hoor. Nee, ze Gelukkig net. redden zichzelf. Oké. Ja. En hoeveel oil is het die per dag? Per dag, ja, gemiddeld een 28 uur ongeveer. Ja. Maar die gaan het meeste keer naar de gruthandel. Ja. En dan, nou ja. En de rest beschik je weer wat kwijt rijdt. Ja. Ja.